Deel ben je professioneel ben je bezig. Dan kan je dus zeg maar, jezelf verstoppen achter apparatuur. Mm-hmm. Maar je moet vooral leuk vinden om met mensen om te gaan. En dat zit wel eens mooi. En dat is bij ons ook vaak ook weer het meest spannende. Ja. Professioneel en open zijn, zeg maar, dat is niet in iedereen gegeven. Nee. Take it to the borderline. I got the noise in my head and pushing you aside. Contemplating all the endless road. Hi, Hartger. Hallo Manny, hoe is het? Ja, goed met jou. Mooi? Ja, best wel goed eigenlijk. Best wel goed. De zon schijnt, mooie dag. En wat mag ik voor je betekenen? Ik zou heel graag een dagje met jullie mee willen lopen. Mm. Ik heb nog nooit iemand zijn ogen opgemeten. Ik heb zelf eigenlijk nog nooit een bril gedragen. Oh. Dus dat wordt een beetje spannend. Ja. En ik ben wel benieuwd hoe zo'n dag er dan bij jullie uitziet. Wat ik wil dat je gaat doen, is dat je in feite een deel wordt van het team. Hè? Dus ik wil eigenlijk dat je meegaat in feite met de reis van een klant, zoals het prachtig heet. Hè? Wat gebeurt als mensen met ons binnenkomen? Mm-hmm. En wat is jouw rol daarin? En dan dat je de mensen ook verder hebt geleid in de vragen die ze hebben. Ja. Dus, en dat kan dus zomaar zijn dat jij dus voortesten gaat doen. Dat je bij mensen de oogdruk gaat doen. Dat je bij mensen dat je hun, daar komt ie, hun hoornvlies scant. Om te kijken of ze last hebben van de zogenaamde nachtblindheid. Mm-hmm. Tot een complete oogmeting. Okay. En ben je met mode bezig? Ja, zeker. Nou, en na afloop zou het zomaar kunnen zijn dat jij degene bent die bij een persoon een bril gaat adviseren. En dat is super belangrijk. Ik vind het wel spannend, maar ja, en als iemand het er niet mee eens is, dan moet diegene dat ook gewoon zeggen. Want ik vind het helemaal niks. Nou. Maar ik denk dat het wel goed komt. Ik blijf bij jou in de buurt. Kom maar goed. Ja, graag. Kom maar goed. Oké, fijn. Goedemorgen. Hallo, hi Mandy. Waarmee kan ik u van dienst zijn vandaag? Ik heb al lenzen, maar ik wil graag een leuke bril erbij uitzoeken. Een leuke bril erbij opzoeken, oké. Nou, vandaag ga ik je dan eventjes helpen. Wil je wat te drinken als allereerst? Ja, thee misschien? Kopje thee? Oké, gaan we zo meteen doen. Dan gaan we wel als eerst volgens mij je ogen opmeten. Het is vandaag mijn eerste dag. Ik loop een dagje stage hier zo. Dus Hartger gaat mij vandaag wel helpen. Hey, ik hoop dat je dat niet erg vindt. Doet zij het goed? Ja, dat zeker. Okay, goed, gelukkig. Prettig? Ja. Gelukkig. Nou, gaan we als eerst een kopje thee voor je zetten. Dan gaan we zo naar boven en dan gaan we je ogen opmeten. Oké, ik ga thee maken voor je. Sound and fury constantly. Ik ga een klein beetje lucht tegen je ogen aanblazen. Wat gebeurt er? Je krijgt een stootje lucht tegen je ogen. De oogbol duwt er terug en je krijgt een getal. En afhankelijk van dat getal, en dat moet tussen de 10 en 20 zijn, heb je een goede oogdruk. Heb je een te lage of een te hoge oogdruk, heeft het niks te maken met de bril. Maar dan gaan we een andere stap ondernemen. Dan dit apparaat. En dit vinden wij eigenlijk wel wat spannender. Dit apparaat meet vrij nauwkeurig al jouw vertesterkte. En het maakt de scan van de buitenkant van je oog, van je horenvlies. Aan de hand van die scan en altijd in samenspraak met jou in dit geval, zeg maar, kunnen wij de zogenaamde nachtblindheid kunnen oplossen in een glas. Nachtblindheid is helemaal fout, dat woord. Maar het licht verstrooid kijken kunnen wij oplossen. Hebben we dit gedaan, dan krijg je dan die oogmeting die je al waarschijnlijk al kent van je vorige optiekwinkel. Ja. Ben je er klaar voor? Dat is mooi. Dat was hem. Oh, dat was hem alweer. Zo snel gaat dat. En ik kan je vertellen, je hebt een brilletje nodig. Ja, en hoe erg is het dan? Zal ik je vertellen? Ja. Dit is het linkeroog. En dus hier staan hier -3,25 mm-hmm. en het slin van -0,5. Mm-hmm. Nou ja, dat laat ik zo zeggen. Als je dat nodig hebt en je hebt het niet, ga je echt niet uitrijden. Oké, dus dat is specifiek echt voor ver af een beetje, of dat niet? Deze jonge dame is nog hartstikke jong, dus dan is die sterkte voor alle afstanden geschikt. Okay. Als je wat ouder wordt, zeg maar, zoals ik, mm-hmm. zou ik het mooi zeggen, 40 plus. Dan ga valt je, ook nog dan, mee hoor. Dankjewel, dan ga je andere problemen krijgen. Okay. Dit is het recht, linkeroog. Ja. Dit is het linkeroog. En dan zie je mm-hmm. dat er een behoorlijk verschil is tussen rechts en links. Het is een indicatie, maar dan zit je op 1,5 en de slinger van 1,5. Mm-hmm. Dat is voor ons weer van belang, van hey, het verschil tussen rechts en links in sterkte, die glazen moeten wel mooi worden. Ja. Als je het niet zou doen, dan gaat deze jonge dame niet blij worden met het eindresultaat van haar bril. Dus dat is gelijk wat je in gedachten hebt, oh wacht even, er is verschil tussen rechts en links in sterkte. Ja. Dan moet je dan koppelen aan van een zo goed mogelijk glas. Om zo mooi mogelijk uit te blijven zien.
Ja, want dat verschilt dan ook qua dikte of zo, yes, qua glas, dat het verschilt. Het is een minsterkte. Ja. En minsterkte wil zeggen dat voor het oog is het lekker dun. Bij de kant heb je bumper. Oké. Dat is de zogenaamde dikke glazen. De jampotglaasjes. De jampotglazen. Mm-hmm. Jij krijgt van mij geen jampotglazen. Echt niet. Het wordt mooi. Echt. Gaan we niet doen. Trust me. Wat we nu gaan doen is gewoon de meting aan zich. Dus gewoon de meting op zich. Ja. En goed, ik heb het net al verteld tegen Mandy. Ja, je hebt wel een brilletje nodig. Ja. Jawel, jawel, jawel. Ik heb een luie stoel voor je. Ja. De kleur is rood. It's a baby working overtime. I got a tune in my head, it keeps you on my mind. Entertaining till I overdose. I knock him down and out, but got myself exposed. Sound and fury. Nou, we hebben net je oog opgemeten, dus we weten nu wat voor soort glazen je dadelijk nodig hebt. Maar met een bril uitzoeken, ja, wat voor type ben je? Wat voor bril zoek je precies? Ja, ik wil wel een open uitstraling houden. Weet je wel, dat mensen wel zoiets hebben van, oh, met haar kan je wel praten. Ik wil niet afgesloten zijn. Mm-hmm. En ik vind ook wel dat als ik dan een bril op heb, dat ik ook wel echt wil laten zien dat ik een bril heb. Weet je wel, dat is niet iets wat ik verberg. Ik vind het wel leuk om te laten zien. Ja, het moet echt bij je passen. Het moet niet te gek zijn, dat ik echt zeg maar, kijk mij eens. Dat is een goed idee. Een beetje ertussenin. Ertussenin. En wil je dan meer een beetje een hipster look creëren? Of een sportieve look? Of een kantoor look? Nou, geen kantoor. In ieder geval mag wel wat kleur in. Het mag wel gezellig zijn. Mm-hmm. Maar het moet ook niet zo zijn van, kijk mij, hippie-achtig. Oké, dus ja. Maar kleur is wel dus belangrijk. Ja, dus je zou zelf nooit echt voor een zwarte bril gaan? Nou ja, dat vind ik dan weer zo donker. Maar het kan ook wel iets heel moois zijn. Ik zie wel wat jullie hebben. Nou, je hebt mooie groene ogen, dus die willen we natuurlijk wel mooi uit laten komen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we je kaaklijn gewoon nog zien. Een te grote bril lijkt me ook toch niet helemaal passend, dus misschien iets wat kleiner, niet rond. Ja, dat is wat mensen zeggen, klopt helemaal. Je hebt een fijn gezicht, je hebt geen groot gezicht. Ja. Dus je kan in ieder geval een oversized montuur nemen, maar nog moeten wij erop letten dat het wel in symmetrie is met de rest van je gezicht. Dat is eigenlijk super belangrijk. Dus dat is eigenlijk een hele goede opmerking voor je. Goed, ik vertelde ook over de ogen. Ja. Want je gaf net aan van ik wil een open uitstraling hebben, toch? Ja. Ja, logisch, want je communiceert met je ogen. Ja. Dus als je dus gaat werken met wat rondere vormen, of nou super hip is voor dames, maar wat meer vlinderachtige vormen rond, dan heb je al een open uitstraling. Ja. En als je gaat werken met gemêleerde kleuren, dus het mag best wel wat donkere tinten zijn, maar echt zwart en bijvoorbeeld shiny zwart zou ik niet doen. Ja. Of je moet zeggen van ik wil echt een hele strenge uitstraling hebben. Nee. Dat kan, hè? Je kan dat er wel mee bewerkstelligen, dat kan wel. Ja, nou ja, dat past nu niet bij het werk wat ik doe en wat ik naar anderen uitstraal. Want je werkt met mensen, zeg maar. Ja, dat vind ik een hele goede opmerking trouwens. Zeker. Dus inderdaad, een montuur, je wil een hippe bril van deze tijd, open uitstraling. Nou, mijn advies is bij wat rondere vormen, misschien een beetje rock'n'roll edgy of zo. Oké. Ja, maar dat is een idee, hoe ik je nou zo mee maak. Ja, ik zie het nu niet zo goed voor me, dus ik denk dat als ik het zie, dat ik het pas kan beslissen. We hebben wel ideeën, denk ik. Ja, ik denk dat het wel goed komt. We gaan er gewoon een paar proberen. En dan moet er vast wel eentje tussen zitten waarvan je denkt, ha, dat is hem. Weet ik wel zeker. Ik denk dat er wel veel meer zullen als één. Vind je van de kleur? Ja, mooi. Wel mooi, hè? Ja. Ik zou je gelijk een tip geven wat het doet. Als je kijkt naar het kleurprofiel. Ja. Wat ik altijd doe, zeg maar, als je je hand onhoudt, dan weet je ongeveer wat er gaat gebeuren in je gezicht. Oh ja, handig. Nou, jij en ik, wij zijn allebei wat ze noemen een cool kleurprofiel. Ja. Lichte huid, lichte ogen. Ja. Als wij een zwarte bril opzetten of een zilveren bril opzetten, zien we een beetje beetje gereserveerd of een beetje minder gezond uit, zeg maar. Dit is op zich best wel eigenlijk wel een gewaagde kleur. Het is toch een beetje, we zeggen dat... Wel apart. Greenish, brownish-achtig camo, zeg maar. Wat nou wel heel hip is. Maar ik denk als je hem opzet, dat het wel goed in je gezicht valt qua kleurprofiel. Ja. Het enige waar ik nog mijn twijfels over heb, is de neusbrug. Ik denk dat het iets te smal is. Dus die zou iets breder moeten. Ja, maar we weten niet zeker, dus we gaan trialen. We gaan het zo even kijken. Heb je een spiegel voor je trouwens? Ja, nou kijk, als je kijkt naar jezelf in de spiegel, het matcht echt 100% de kleur, weet je, het maakt eenheid in je gezicht. Ja. Wat vind je zelf dan als je naar jezelf kijkt in de spiegel? Of? Ik vind hem wel gaaf, ik vind het montuur gaaf en de kleuren inderdaad. Ja. En ik heb wel het idee dat ik een bril heb. Ja. Het is een beetje wennen, maar ik vind het wel... Ja, nou ik heb het toch op, ik ben echt een zeur. Ja. Ik vind, als jij bij Tempo een bril koopt, moet alles kloppen namelijk. Ja. Kleur klopt, de vorm klopt, alleen toch die neus. Ja. De bril staat te hoog in je gezicht.
En wat gebeurt er dan? Dan lijkt het of de onderkant van je gezicht te langwerpig wordt. En dat is niet het schoonheidsideaal. Dus daar ben ik zeur in. Ik zou deze afkeuren, sorry. Maar laat ik het wel bij zeggen, als jij daar happy in bent, dat jij bent in charge. Maar ik denk dat er veel meer brillen zullen zijn die net zo leuk of wel leuker zullen zijn, maar wel een betere fit hebben. Dus Mandy, gooi je haar los. Ik heb er net ook eentje gezien. Hij is wel wat gewaagder, maar het is wel de bril een beetje van het moment. Heb ik me laten vertellen. Het is een hippe bril. Ik wil toch dat je hem even probeert. Je mag gewoon eerlijk zeggen wat je ervan vindt. Ik ben wel benieuwd. Ik vind hem wel apart. Maar... Hij is gewaagd. Ja, kijk, hij staat je wel hoor. Ja, ik moet zeggen, ik vind hem wel gaaf. Ja. Maar ik vind het een beetje voor als ik naar een evenement zou gaan of zo. Het zou niet een bril zijn die ik echt dagelijks op zou doen. Nee. Welk evenement? Een festival of iets dergelijks, of een concert. Met kerst. Ze hebben net even een feestdag. Ik vind hem wel gaaf, maar ik vind denk ik iets te gewaagd. Te heftig. Ja. Oké, dan zou ik het niet doen. Nee. Dan zou ik hem een kaart afkeuren. Wat vind je van dit montuur? Ja, die vind ik er gelijk wel gaaf uitzien. Kijk, op je hand. Er zit wel kleur in, inderdaad, maar je hebt toch het idee dat het is niet dat je... Je straalt geen regenboog uit. Ofzo. Nee, zet hem maar op. Ja, kijk. Wat vind je hiervan? Ja, ik vind hem wel gaaf omdat hij wel duidelijk is. Mm-hmm. Maar omdat de kleur niet overal zit, heb je nog steeds wel een open zicht en uitstraling voor anderen. Wat ik altijd heel goed vind met deze bril is, je ogen staan echt in het midden van het glas. Het is weliswaar een diepe onderen schijf, zeg maar, omdat je op een schijf zit. Maar je ogen staan dus echt in het midden. Ja. En dat is een teken dat de bril niet te groot of te klein is. Nee, en ik vind het ook wel fijn dat mijn wenkbrauwen ook nog wel zichtbaar zijn, omdat dat toch wel ook je uitdruk bepaalt. Ja. Ja, het is een hele fijne bril, maar toch merk je wel echt dat het erbij hoort, zeg maar. Bij je gezicht past. Ja, dat is een coole bril. Dat je een bril draagt. Ja. Ja, ik vind het wel een gulden middenweg. Een gulden of, middenweg. Vind je hem helemaal top? Helemaal top. Mooi. Een gulden middenweg. Je moet echt blij mee zijn. Dat is voor ons van belang, dat je een bril hebt die echt bij je past. Ja, ik vind het. Je zegt van, ik stop met lenzen, ik ga deze dragen. Ja. En ook dat je hem eigenlijk iedere dag wilt dragen. Ja, dat heb ik hierbij inderdaad ook wel, want hij is wel gewaagd, maar niet dat je denkt van het past niet bij al mijn kleding. Ja. Juist. Noah, gefeliciteerd met je bril. Ja, dankjewel. Je gaat weer nog beter eruit zien, het is ongelooflijk. Ja. Wat ik net verteld heb, wij gaan ervoor zorgen dat die glazen die je van ons gaat krijgen, die zijn mooi. Wat bedoelt je ermee? Je hebt een verschil tussen restellings en sterkte. Ja. Dat betekent dat je dus een dikker en een dunner glas hebt. En hoe zien mensen dat? Die zien dan, kijken naar jou aan en zien ze een groot en een klein oog. Ja. Wil je niet? Nee, ik ook niet. Want dat is slecht voor mijn voor tempo. Wij gaan de glazen mooi vlak maken. Ja. Wij zorgen er ook voor dat die glazen dus kraswerend zijn. Dus met normaal gebruik gaan ze echt niet krassen. Nee. Ze zijn ook onbreekbaar, zijn ze. We zorgen er ook voor dat de glazen ontspiegeld zijn. Dus dat je dus geen last hebt van lichtbundels die daardoor jouw zicht kunnen beperken. Ja. Zeg maar. Okay. Houd er rekening mee. Het zijn maatwerkglazen. Reken op 2 weken officieel. Officieus denk ik dat het een week duurt. Okay. Maar ik geef je een mail zodra alles klopt. Ja, helemaal goed. Heb je nog vragen aan mij of aan mijn nieuwe host? Moet Mandy? Ik hier dan nog een keer langskomen? Graag. Ja, ik zal je vertellen waarom. De bril gaan wij dus vanavond opsturen naar onze fabrikant in Duitsland. Ja. Daar gaat hij aan elkaar, gaan de glazen erin, wordt in elkaar gezet. Dus dan heb je een ander gewicht. Ja. We gaan de bril helemaal afstellen. Met de glazen erin, zodat als jij de bril opzet, dat je hem zo min mogelijk voelt. Dus ik heb jouw gezicht er echt hard bij nodig. Ja. Oké. Ik ga je nog een klein cadeautje meegeven. Echt waar? Het is gewoon een iets wat leuk is. Wij zijn bezig met gezondheid. En dan vooral, tempo's opticien, gezondheid voor ogen. Ja. Je gaat van mij een soort snoepje meekrijgen. Nou. Let op, dit zag je niet aankomen, denk ik. Nee, hè? Dit is wat je van mij gaat krijgen. Maar dan wel een gezond snoepje. Ik ga je ook vertellen waarom ik dit geef. Want wij delen dit uit om mensen bewust te maken van gezonde voeding op het kunnen voorkomen van hele nare oogziektes. Oké. In dit geval is het de flavor of the month bij ons. Zijn nu dus oranje paprika's en abrikozen. Waarom? In deze, in dit fruit en deze groente zit bestanddelen die kunnen oogziektes voorkomen. Okay. Moeilijk woord, luteïne en zeaxanthine zitten erin. Oranje paprika is de absolute superfood voor je ogen. Oké. Luteïne paprika of niet? Ja, zeker. Gelukkig, anders had je geen cadeautje kunnen geven. Die ga je van me meekrijgen. Ja, en dan zien we elkaar weer hopelijk binnen een week. Ja, ik hoop het ook. Ja. Alsjeblieft. Bedankt. Hartstikke bedankt. Hey, gezellig, ik zie je over een week denk ik. Ja, nou, hopelijk waarschijnlijk. Wel. Geniet van de zon.
Ja, fijne dag verder. Yes, blijf groetjes. Doei, doei. Zo, Hartger, dat was hem dan, mijn eerste stagedagje. En? Ja, ik vond het leuk. Geef toe, dat was best wel leuk toch? Nee. Zeker, en ook leerzaam, want ik heb dat dus gewoon nog nooit gezien. Ja. Ik heb nog nooit mijn ogen opgemeten. Voor het eng of niet? Ik vond het wel spannend om te zien, zeg maar, dat... Ja, je bent toch met iemand zijn ogen bezig. Ja. Dus als je een foutje maakt, of diegene is heel erg angstig... Ja. Moet je daar toch goed mee om weten te gaan. Eens. Wat je trouwens erg goed deed, is dat je wel open-minded was naar iedereen. En dat je ook heel veel vroeg. Want je moet heel veel vragen. Ja. Omdat het allemaal zo persoonlijk is, zeg maar. Ja. Dat je al heel snel... dat mensen zeggen, ik ga je weg. Ja. Of ik vind jou eng, zeg maar. Ja, precies. Dus misschien moet je een andere job overwegen. Ja, echt, hè? En ik heb wel begrepen dat als eerst moet je 4 jaar echt stage lopen en dan mag je pas echt ogen op gaan meten. Dus ik heb nog heel wat te leren. Ja, nou, laat ik even zeggen, stage lopen is 1 ding, maar ga vooral ook een opleiding volgen. Van in ieder geval 4 jaar. Lijkt me handig. Ja, en dat is heel snel, dan kan het zelfs in 2 jaar tegenwoordig. Okay. Maar dan moet je echt heel veel vrije tijd hebben, zeg maar. Ja. En, en heel erg gemotiveerd zijn om dat in 2 jaar toch te kunnen. En leuk om met mensen om te gaan. Wat wij belangrijk vinden, ben je professioneel bezig. Dan kan je dus zeg maar jezelf verstoppen achter apparatuur. Mm-hmm. Maar je moet vooral leuk vinden om met mensen om te gaan. Ja, dat zit wel zo. En dat is bij ons ook vaak ook weer het meest spannende. Ja. Professioneel en open zijn, zeg maar, dat is niet in iedereen gegeven. Nee. Hartstikke bedankt voor deze dag. Jij bedankt. Ja, je ziet me terug. Jij bedankt, en heel snel. Of zal ons gelijk naar boven lopen, de sollicitatieformulier invullen. Ik loop even met je mee. Let's go.